blijf. Brutus, ik blijf. Daar, blijf. Shut up. Brutus, shut up. Brutus, blijf. Wij hebben hier een gemengd bedrijf van leenwerk, agrarische dienstverlening en schippenhouderij. En daarnaast hebben ik nog alle hier orenbesten. En het is nu maaitijd en wij hebben alle hier jong spul op de boerderij. Nou, zo even een beetje maatje slept al uit. En sliepen en eten. Sliepen en drinken. En een pamper vol schieten. Daar ben ik het van. Nou maatje. Heb je er haast normaal gedaan? Nee. Dit is het ultieme naaienlip. Dit is een naaienlip, ja. Dit is het ultieme naaienlip. 6 weken oud. Een investering voor in de toekomst. Sorry, maar het leidt dus ook wat helpen. En het personeel wordt alleen maar duurder met de crisis. Dus we zijn er maar weer zelf maar ondergaan. Stil maar. Dus voor 16 centje hier hopen we dat deze wat helpen kan. Maar dit is Jezus Durk. Echte Friese namen. 6 weken oud. En naar beide pakers verneemt. Oké. Ja. En alles doet het goed, werkt het? Alles doet het goed en het werkt goed. Harde jongens ook goed werken. Dus, een hele gezonde jongen. Overal past hem haast, dus dan kan er ondergaan. Ja, hij staat overal kleren hangen? Ja, overal kleren hangen, maar de liefste maat. Maar die wist eigenlijk nog wat onder de grote kant, dus dan kan er net jij eronder gaan. Maar hij kon naar de trainershandje, dus dat wordt hem net. Dus de meeste hebben geduld hebben? Wat een geduld hebben. Hij komt eronder. Goeiedag. Goeiedag. Waar ben jou? Ik ben Leo Verhaag. En wat ben jou? Zat ik ben ik. Een cowboy. Nou ja, vooruit laten we het er maar op houden. Hè? Mijn dagelijkse levensstijl. Dat ik zo zeggen, kom erin. When up stepped a little sailor with his bright eyes all aglow, all aglow. Saying, take a look at my gal's photograph. And the sailors gathered round. En de laatste jaren nou ja, ben ik er mij besmet raken. En ik zei ook altijd, ja, zag het iedere gek zijn eigen gebrek. En ik viel me er prettig in. Want als dan in het echt, dat wisten, nou ja, wist van iedere minuut net zeker als het leven erop bracht. En dan kreeg je als een hut been in een hoed kreeg. En die spanning die spreekt jou wel aan? Ja. Dit was mijn eerste, die kocht ik in Ljout op een put bij Wobbeseien. Dan was ik een Iris 15 section. Dat ben al heel oude gammele denkjes, maar ik wilde wel even in van draaien er niks op zien. Ze krassen misschien nog wel een beetje. Maar ja, ik draai ze zo vaak eens even. Ik heb meer een 23 toeren meer, maar dus even zien. 44, ja. Hup.
Dan moet even een gong komen. Let me live. Oh, the sea, deep blue sea. Machtig. Van die hele harde denkjes, ik kan er genoeg van krijgen. Ja, ik heb die kusten wel eens uitwollen. En wat van die harde spookstaties, de ghost towns nemen ze dat. Wat aanstruinen en in gedachten verzonken, wat zou je vroeger afspelen had. Als ze die harde ghost towns spreken kon, wat zouden ze die vertellen kunnen. Dat lijkt me een prachtig mooi avontuur daar. Her teeth are bright and pearly, and her hair is black as jet. Her lips are sweet as honey, and her heart is pure, I know, yes I know, pure as snow. And he said, I love my dark-faced Filipino.